5 jaar geleden, jong en geen idee. 5 jaar geleden, mijn verstand nog niet mee. Onzeker over wie ik was, onzeker over wat ik voelde. Onzeker over waar ik was, niet eens zeker wat ik bedoelde. Roepen, schreeuwen, wenen, haten, gevoelens die mij niet verlaten. Weet met mezelf geen blijven, wat als ik overdrijf? MVX en alles daartussen, misschien wil ik enkel meisjes kussen. MVX, wie wil ik zijn? Hou alles toch maar geheim. Laat niemand zien wat ik voel, laat niemand binnen in mijn hoofd. Negeer elk gevoel, het vuur in mij gedoofd. Alleen kom ik hier niet uit, zeker niet als ik mezelf afsluit. Maar help uit onverwachte hoek, help me vinden wat ik zoek. En ik ben niet de enigste met die problemen die voor mij gelukkig zijn verdwenen. Gelukkiger dan ooit tevoren, alle onzekerheid verloren. Weet nu zeker wat ik wil en hou dat niet langer stil. Jammer genoeg heeft niet iedereen dat geluk. En dat moet veranderen, één voor één en stuk voor stuk. Who cares op wie ik val, who cares op wie jij valt, who cares op wie? Who cares? Laat de wereld zien dat wij het waard zijn. Alleen zo krijgen we de haters klein. Vertel je verhaal, laat je stem horen. Want zoveel mooie verhalen krijgen geen stem of gehoor. Zoveel mooie verhalen, waarom heeft niemand dat door? Stop met iedereen in hokjes op te delen, het kan ons helemaal niet schelen. Vrouwen met haar op de benen of mannen die eindelijk durven wenen. Volgens jullie zijn er maar 2 geslachten, maar je kan niet verwachten dat iedereen zich thuis voelt binnen die 2. En daar houdt niemand geen rekening. Ook niet alle meisjes willen met een jongen slowen, of alle jongens willen met een meisje trouwen. Of een meisje geboren in het lichaam van een man. Wie ben jij om te zeggen dat dat niet kan? Of een man die van een man houdt. Is dat dan zo fout? Hoe kunnen jonge mensen nu hun identiteit kennen? Als anderen er niet aan kunnen wennen dat niet iedereen is zoals zij zouden willen en dat we nu eenmaal veel van elkaar verschillen. Het is moeilijk om een voorbeeld aan iemand te nemen. Iemand met dezelfde problemen. Iemand die weet wat het is om anders te zijn. Iemand die toont dat het oké is om anders te zijn. Iemand waar je naar opkijkt. Iemand die jouw verhaal deelt en alle slechte gedachten steelt. Alleen kan niemand dit dragen. Daarom durf om hulp vragen. Samen staan we sterker dan voorheen. En onthoud, je bent nooit alleen. En op een dag kom je er wel uit welk geslacht je in je hart sluit. Of val je nu op jongens, meisjes of alle 2. Of iemand die van alle 2 zegt nee. Hoe dan ook, jij bent uniek op je eigen manier. Leef vol trots en met plezier, durf zijn wie je bent. Jij bent perfect op elk moment. En ja, dat is heel moeilijk te geloven, maar ik wil je beloven. Het wordt beter met de tijd. Verlies dus nooit de strijd. En dat deel ik met jullie vandaag. Mezelf vinden ging ook heel traag. Maar door mijn verhaal met dat van anderen te vergelijken, ben ik zelf helemaal anders naar de wereld gaan kijken. En nu, 5 jaar later, en we zijn hier. 5 jaar later en eindelijk 4. Verberg niet langer wie ik ben, nu ik mezelf eindelijk ken. Leef niet langer in schrik. Want jij bent jij, en ik ben ik.